Hallo, ik ben Rosa, hier in Gent geboren, maar van Spaanse afkomst. Ik ben buitenlander in Spanje en buitenlander in België. Dat maakt dat soms zeer ingewikkeld. Maar ik moet zeggen, ik ben fier van Spaans te zijn. En ik ga dat nooit verzwijgen. Ze hebben mezelf gezegd, je zou het best uit je cv eigenlijk weghalen dat je Spaanse nationaliteit is. Ik vind dat erg, maar ik ben hier in Gent geboren, ik weet dat alles. Gelijk uitspraken, Vlaams Belang, eigen volk eerst. Nee, ze doen dat niet, want zelfs de Belgen worden soms uitgesloten. Dat is echt niet te doen, deze maatschappij. Men sluit zelf familieleden door zijn manier van te denken, door zijn geachtheid, van alles. Dat kan van zeer simpele dingen doen. Dus de discriminatie zit niet alleen naar buitenlanders, maar naar eigen volk. Ik voel dat de laatste tijd alles aan het veranderen. Het wordt verhard. We krijgen meer en meer moeilijk. Zeker de mensen met een andere nationaliteit. Ik ben wel hier geboren in Gent. En momenteel heb ik een groene identiteitskaart. Maar ze willen dat veranderen naar een roosachtige rood model. Gewoon om je een lange vergunningsverblijfskaart te geven. Maar als je ergens gaat solliciteren, als je ergens gaat naar een loket informatie geven en hij toont dat, dan zit je al direct anders behandeld. Je bent niet meer dezelfde persoon. Ook al zijn hij in Gent geboren. We zouden allemaal moeten kunnen samenleven. Het is gelijk uw afkomst, uw cultuur, uw geloof. Eigenlijk iedereen heeft iets speciaals. En als we elkaar een beetje leren kennen, gaat deze maatschappij veel beter zijn.